grote smit met elkaar gaan vieren vanavond. En om dat goed te doen, gaan we jullie het komende half uur meenemen terug in de tijd. Dus we gaan terug naar 1892 en komen uiteindelijk aan in het heden om vervolgens een stukje verder te kijken. In de toekomst. Very much more activating your throat speech. All this moment. Nice to see you again. My name is Fiori, all digital. But now. Beste Guido en Amit, beste meneer en mevrouw Smit. Ik vind het echt fantastisch om hier vandaag bij jullie te mogen zijn. En wat een indrukwekkend filmpje. Wat is het ontzettend mooi om te zien wat je eigenlijk in 125 jaar tijd hebt kunnen opbouwen. Na deze prachtige studio waar we vandaag te gast mogen zijn. En waar eigenlijk ook niets te gek is, waar jullie eigenlijk alle vragen kunnen bieden. Ontzettend mooi om daarbij te mogen zijn. Want als je in staat bent geweest om meer dan 125 jaar je bedrijf zo neer te zetten, dan mag je het predicaat of leverancier aanvragen. Wat dat betekent dat ik hier mag staan met de mededeling dat het zijn majesteit de koning heeft behaagd om jullie bedrijf aan te merken als hofleverancier. Dit heb ik niet mogen denken. Dit vind ik zo fantastisch. Daar ben ik gewoon ontroerd over. Ja. Ik wil graag u, meneer Smit, en u, meneer Smit, op het podium om de stad geven, om de stad allemaal. De familie Smit, dames en heren. Vanmiddag, ik daag u wel, ik het ook gewoon uit. En doe dat ook, dan kan het zomaar zijn dat u niet alleen een gezellige of een leerzame middag hebt, maar ook een hele waardevolle middag misschien voor uw bedrijf. Mijzelf ongeveer het was begin van het jaar. Ik verkeer in een fase waarbij vrienden allemaal 40 worden. En dat wordt, ik mocht er zelf een paar maanden geleden aan geloven. En dat wordt dan gevierd, inmiddels buiten huis, in een zaaltje of in een hoek van een café, dat wordt afgezet. En zo kwam ik aan het begin van het jaar op het Amaliaplein terecht. En raakte met twee dames aan de praat. Dat waren de applaus niet geven. Ik denk, en dat menen we oprecht, hè, het feit dat je hier vandaag staat tussen allemaal collega's en je toch opgevallen hebt in het afgelopen jaar. En dat mensen hebben gezegd, hé, maar ik ken ook een mooie kandidaat. En die hoort hier gewoon aan tafel te zitten. En het is ook zo, hè, dat voel je aan je buik. Wat René ook aangaf, op het moment dat je op bezoek komt ergens. De energiek overloop. Award 2017. Haha! Restaurant Creta en wijn en bier. Waarom hebben zij gewonnen? Ondernemen is passie en dat geldt in de hoogste mate voor de horeca. De horeca-ondernemer moet altijd zichtbaar zijn, hij heeft een zaak en hij is de zaak. Hij moet ondernemerslef hebben en dat tonen. Dat maakt hem kwetsbaar, maar hij kan en mag er niet uit de weg gaan. Steven en Gabriel staan midden tussen hun gasten, overigens net als veel van uw collega's in de Almeloze horeca. Met uw Grieks restaurant Kreet en het Hokje zorgen zij er niet alleen voor dat wij met plezier de stad intrekken. Gabriel en Steven beseffen dat stilstand zeker in de horeca achteruitgang betekent. Ze zijn er nog steeds weer in voor nieuwe uitdagingen en durven daar dan flink te investeren. Pas het Hokje ooit een klein bruin Almeloos café, dat ken ik nog wel op de hoek van de straat. Inmiddels is het Hokje een partycentrum geworden waar jong en oud van 2 tot 200 personen zich geweldig kunnen vermaken. Samen met de andere horecaondernemers in de binnenstad en in het bijzonder ook rondom het Amaliaplein zorgen zij ervoor dat Almeloos weer met trots familie en vrienden uitnodigen om weer even de stad in te gaan. Onvermoeibaar en vol ideeën hebben beide ondernemers van een horecagelegenheid iets bijzonders gemaakt. Al jaren zetten ze Almelo gekleurd op de menukaart en het resultaat is een verlevendig straatbeeld. Door het organiseren van allerlei soms unieke evenementen zorgen graag... Nou, ik vind het ten eerste heel erg geweldig dat we met deze twee bedrijven genomineerd zijn. Dat is echt fantastisch. We gaan ook privé op zaken met elkaar om. Ja. En dat is gewoon uniek. En om hier te staan, zoveel jaar,
Dank u wel. Zoveel jaren hard werken, hartstikke trots. Heel trots op. Ja. Zijn er nog mensen die jullie... Hallo allemaal, welkom in het Sinterklaashuis en we zijn vandaag op woensdagmiddag en moet je eens kijken hoe druk het is. Ik zie dat Sam een hele mooie hoed heeft gemaakt. Hoe noem je zo'n hoed? Is dat een mijter? Ja. Hij is eigenlijk nog mooier dan die van de echte Sinterklaas, hè? Ja, zie je dat? Hij zit naast jou. Nou. Goed plan. Dan doe jij die op. Nee. Nee, dat is geen goed idee, hè? Nou, dan mag jij die weer terug. Ja. Zo. Oh, Sinterklaas moet zijn eigen hoed houden, hè? Ja, want hij heet helemaal geen Sam, hij heet Sinterklaas. Ja. Ik wou ook nog een raceauto. Ook een raceauto. Een raceauto. Net zoals Max Verstappen. Heb je daar wel eens van gehoord? Ja? En is die goed? Ja. Dan moet je nog wel een beetje oefenen, hè? Ja. En jij? Jij wil ook een raceauto, hè? Ja. Ook nog een brandweer. Ja. En ook nog een brandweer. En een brandweerauto. Maar nou. Dan denk ik dat die Sinterklaas dat er allemaal wel kan regelen. Of niet Sinterklaas? Dat regelen wij allemaal. Dat komt allemaal goed. He? Als jij dat op je verlanglijstje zet en je stopt het in je schoen, met een mooie tekening erbij van mij en misschien nog iets voor Americo, komt dat helemaal goed. En kunnen jullie trouwens ook nog wel even samen een Sinterklaasliedje zingen? Wat zullen we zingen, Sam? Komt de stoomboot? Ja. Nou, en iedereen doet mee, denk ik. De stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Boehup op zijn paardje, het dek op en neer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Ja? Aan de Plesmanweg staan sinds kort twee grote objecten. Het lijken net vliegende schotels, maar het zijn Kinext vliegwielen. En ze werden donderdagmiddag tijdens een feestelijke bijeenkomst in de productiehal van Boesemkool in gebruik genomen. Gedeputeerde Annemieke Traag van de provincie Overijssel en directeur Bas-Jan Blom van Energiefonds Overijssel drukten de startknop in. Wij lanceren vanmiddag een nieuwe installatie die wij dus in gebruik gaan nemen. Dat is een opslaginstallatie. Wij kunnen energie opslaan in een combinatie van vliegwielen die wij in de hal hierachter produceren. Dat is onze eigen ontwikkeling, combineren met een batterij. En die installatie die gaan wij inzetten om een stuk dienstverlening te kunnen verrichten aan Tennet. Ja, Tennet is een energiebedrijf. En wat gaat u nou leveren aan Tennet? Wat heeft Tennet aan deze? Ja, het lijken een beetje vliegende schotels. Wat wij gaan doen is een stukje balanshandhaving. Het is aan Tennet de schone taak om het balans op het net keurig in evenwicht te houden. Tussen vraag en aanbod.
En op het moment dat dat verstoord wordt, dan krijg je frequentieschommelingen. En frequentieschommelingen wil je niet hebben, want dan gaan je apparaten stuk. Ai, dan doet mijn mixer het niet meer. Inderdaad, inderdaad. Dus dat is de taak van Tennet om dat echt op orde te houden. En daar gaan wij ze bij helpen. En is dit een revolutionaire vinding, apparaat? Dat is het zeker, ja. De vliegwielen die wij zelf produceren hierachter, die zijn uniek in de wereld. Maar wat ook uniek is, is dat wij als eerste de combinatie maken tussen verschillende technologieën. Dus en vliegwielen en een batterij tegelijkertijd gebruiken. Wethouder Ten Saldam reikte dinsdagmorgen, geassisteerd door burgemeester Gerritsen, chocoladeletters uit aan het personeel. Was dat niet een beetje vroeg? Dat lijkt misschien vroeg, maar als je wat te vieren hebt, dan passen chocoladeletters daar prima bij. We hebben 4 nominaties binnengehaald in het kader van de digitalisering van de dienstverlening. Dat noemen we e-burgerzaken. 4 nominaties en van die 4 nominaties hebben we 2 prijzen gewonnen. Eentje op het onderdeel reisdocumenten, de eerste prijs. En we hebben ook de eerste prijs gewonnen overal. Dus op alle onderdelen bij elkaar genomen is Almelo als eerste uit de bus gekomen. Van het hele land. Van het hele land. En dat is natuurlijk wel een feestje waard. Vandaar dat het college heeft gemeend om alle medewerkers die daaraan bijgedragen hebben te bedanken. Middels de B van bedankt. Als gemeente Almelo zijnde, waarbij wij de overall prijs hebben gewonnen als meest innovatieve gemeente van Nederland. Omdat wij samen met onze inwoners de digitaliseringsslag willen verbeteren. En ook onze dienstverlening daarbij naar onze inwoners toe. Het voordeel is dat de inwoner een aantal zaken gewoon thuis kan regelen via zijn computer. Bijvoorbeeld reisdocumenten, maar ook bijvoorbeeld geboorteaangifte. Hoe vergemakkelijkt deze hoe heet het? Burgerzaken.
Kijk, als je het geboorteaangifte neemt, in het verleden deed vader dat, moeder bleef in het ziekenhuis, terwijl het toch een bijzondere gebeurtenis is in je leven. En nu kunnen de ouders samen vanuit het ziekenhuisbed in ZGT de geboorteaangifte doen, handtekening zetten. Dus ook dit bijzondere moment kunnen ze met z'n tweeën doen. Nou, ik denk dat wij als Almelo trots mogen zijn op wat we nu hebben bereikt. En ja, het is een samenwerking met alle medewerkers bij het team Burgerzaken en Ontvangst. Dus ja, daar mogen wij als medewerkers allemaal wel super trots op zijn dat we deze prijs hebben mogen behalen. Dus in de toekomst dan gaat alles zo'n beetje via de computer? Nee, absoluut niet. Nee. We houden echt rekening met de behoeften van onze inwoners. Wij bieden de mogelijkheid aan daar waar dat kan. Mensen die dat willen, kunnen gewoon altijd nog langskomen hier. Dat zal ook nooit in de toekomst gaan veranderen. We doen het allemaal vanuit het oogpunt dienstverlening. Dat wordt lastig. Als het al gebruikt mag worden door de duikers, dan wordt het een stuk duurder. Met alle partijen af te sluiten. Dus dat betekent, communiceer even richting de raad. Maak het even duidelijk wat voor stap u heeft ondernomen. Want u neemt de regie nog altijd hier over deze locatie. En laten we dan eens kijken of we met elkaar heel kort en bondig tot een besluit kunnen komen. Dan is, naar mijn mening en onze mening van Democraten.nu, het niet nodig om een motie in te dienen. Of de gebroeders Niemeyer zijn in gesprek of moeten in gesprek zijn met een aantal partijen die gebruikersovereenkomsten hadden in het verleden en ook naar de toekomst toe gebruik willen maken van de plas. En dat zal passend moeten worden gemaakt op de nieuwe functie die daar op ligt. En natuurlijk ook passen in het businessplan van de huurder van de plas. Maar we hebben het wel geregeld. Het staat in het contract dat de broeders Niemeyer een inspanningsverplichting hebben. Maar ik vind het een beetje een eigenaardig voorbeeld van ons met elkaar omgaan. Zowel misschien wel van de raad, en dan in dit geval GroenLinks en de Minima-partij, maar ook de reactie van de wethouder vond ik wat onhandig. Want ze hadden het allebei anders kunnen doen. En als het hier aan de orde komt, vind ik het jammer dat er nou gereageerd wordt. Had me even gebeld. Want hij had zelf ook kunnen bellen. Voor de motie en 24 daartegen, zodat de motie is verworpen. Dank u wel. Ik zie dat u helemaal in het pak zit. Ja, dat klopt. We hebben zojuist de gemeenteraad bezocht en hebben daar eigenlijk de conclusie gehoord dat we in de Leemslaag op last kunnen blijven duiken. Met als we goede afspraken maken. Dus dat deed ons veel genoegen. Dus jullie zijn tevreden? Ja, ik ben zeer tevreden over de gemeenteraad op dit moment. Ja. Ik ben er een keer bij geweest dat er een schip werd afgezonken, een Urkse kotter of zo. Ligt die daar nog? Ja, de UK-269 die ligt nog steeds op 20 meter diepte, precies zoals die is afgezonken. Dat klopt. En zijn er nog meer die daar gebruik van maken om te duiken? Ja, de plek is eigenlijk een unieke plek. Als je dat bekijkt naar wat daar mogelijk is door de diepte die er is. Het is 30 meter diep, dat is Noordzeediepte. Dus dat geeft mogelijkheden voor opleidingen op alle niveaus. Nou, dat de marine daar komt en de brandweer daar oefent, dat zegt eigenlijk al wel genoeg. Dat, bedoel, je ziet het aan het water niet af, maar onder water is het een geschikte plek. Maar is het daar niet erg koud, daar beneden? Ja, iedereen vraagt dat, maar vandaar deze uitdossing. En, ja, je moet wel beschermd naar beneden natuurlijk. Ja, dat klopt. Dit kunstwerk van Maria van Elsberg is ter herinnering aan de Almeloze straatmuzikant Koperen Co. Hij trad vanaf de jaren 60 als one-man band op straat op. Kijk even naar boven, naar het kleine belletje.
Hallo, wij zijn Kaiway. Zoals we het cassettebandje hebben vervangen door online streaming, zo is glasvezel helemaal de techniek van nu. Elise, Christa en Els zijn onlangs overgestapt naar een alles-in-één glaspakket. Daarmee hebben zij definitief afscheid genomen van DSL. Sinds 3 weken ervaren zij de vele voordelen van glasvezel. Ja, ik heb 3 weken Kaiway en ik moet zeggen dat het heel goed bevalt. Ik zou het een ander zeker weten aanraden, ja. Ja, gewoon sowieso beter beeld. Alles gaat gewoon heel veel sneller. Het is ook goedkoper, zeker. Bent u ook overtuigd? Bestel dan snel uw alles-in-één glaspakket. Want dat betekent sneller internet, televisie in de hoogste kwaliteit en u bent voordeliger uit. Dus graag tot ziens bij Kaiway.